Ja, macht. Macht is macht. De meesten die de baas vinden van aan macht. En die dingen dwang vinden. Tjen oren. Het is net altijd goed natuurlijk. Als macht verkeerd beroept, dan gebeuren hele rare dingen. Dus dat mag eigenlijk net gebeuren. Nee. Ja. Ja, eigenlijk wel. Macht. Wat is macht? Wat is macht? Nou, macht. Dat je je machtig voelt. Ja. Ja. Gewoon, macht is macht. M-A-C-H-T. Dat is macht. Nee, met een D. Macht. Wat versta je onder macht? Dat iemand de baas over iemand is.